Het banenverlies bij Dow kan grote gevolgen hebben voor banen bij andere bedrijven in de regio, is de angst. De toeleveringsbedrijven zullen kleiner zijn, de zorg zal kleiner zijn, dan is alles gewoon veel kleiner. En daarom is het toch het kloppend hart van Zeeuw-Vlaanderen. En verder in deze Zeeland nu. Onrust bij Lodewijk College neemt toe. En Omoda trekt grotere schoenen aan. Goedenavond. Maar we beginnen met een grote misbruikzaak. Een man uit Hulst is opgepakt in een groot onderzoek naar seksueel misbruik van gedrogeerde vrouwen. In besloten online groepen werden beelden gedeeld van seksuele handelingen bij gedrogeerde slachtoffers. In totaal zijn er in deze zaak 4 mannen aangehouden. Ik praat erover verder met Rick Bolt. Ja, is al duidelijk wat er op die beelden is te zien? Nee, het gaat om grote appgroepen met daarin heel veel deelnemers uit verschillende landen. En behalve die beelden van het misbruik werd ook bijvoorbeeld informatie gedeeld over hoe je het beste die vrouwen kan drogeren. De politie onderzoekt nu in hoeverre deze verdachten die nu zijn aangehouden ook zelf vrouwen hebben misbruikt of die beelden hebben gemaakt of verspreid. Ja, 1 man uit Hulst dus aangehouden. Is zijn rol al bekend? Hij is vorige week aangehouden door de politie, maar hij is nu weer vrij. Wat zijn rol precies is, dat is voor ons op dit moment nog niet duidelijk, maar dat wordt door de politie nu nog verder onderzocht. Ja, nu heeft de politie natuurlijk nu invallen gedaan om de verdachte op te pakken. Maar dat betekent misschien ook dat ze invallen hebben gedaan in huizen waar een slachtoffer woont. Ja, het kan volgens de politie inderdaad zo zijn dat een slachtoffer er pas achter kwam dat zijn slachtoffer was op het moment dat de politie aanklopte om de partner te arresteren en het huis te doorzoeken. En dat kan allemaal gebeuren doordat ze dus gedrogeerd waren tijdens het misbruik. En dat doet dan weer heel erg denken aan de zaak die in Frankrijk speelde rondom Gisèle Pelicot. Ook zij werd gedrogeerd en kwam er pas achter dat ze misbruikt werd op het moment dat de politie haar man arresteerde. Ja, en kan het dus ook zo zijn dat er nu nog vrouwen rondlopen die nu nog niet eens weten dat ze ook slachtoffer zijn? Ja, dat kan voorkomen doordat ze inderdaad gedrogeerd zijn. En de politie vertelt daar het volgende over. Ja, dat is natuurlijk super lastig, want sommige slachtoffers weten misschien niet eens dat ze slachtoffer zijn. Maar misschien heb je wel bepaalde klachten die je ervaart, die je misschien niet direct linkt aan mogelijk seksueel misbruik. Maar dat kan bijvoorbeeld zijn dat je echt een katergevoel hebt de volgende ochtend, terwijl je geen alcohol hebt gebruikt. Bepaalde lichamelijke klachten aan seksuele lichaamsdelen. Of misschien flarden van herinneringen die je niet goed kan plaatsen. Als je die combinatie misschien met elkaar hebt, is het verstandig om toch eens een keer dat gesprek aan te gaan met wellicht je huisarts of inderdaad te melden bij het Centrum voor Seksueel Geweld of Slachtofferhulp. Ja, Rick, 4 aanhoudingen dus, waaronder dus die man in Hulst. Is eigenlijk al duidelijk hoe groot deze zaak in zijn totaliteit is? Nee, nog niet helemaal. Zoals gezegd, het gaat om heel veel deelnemers uit verschillende landen en ook dus om heel veel slachtoffers. Niet iedereen was actief in die appgroep. Sommige mensen deelden inderdaad actief beelden van het misbruik, maar sommige mensen die keken ook alleen maar. Maar er waren ook mensen die zeiden, ja, mijn vrouw is nu gedrogeerd. Wie wil er komen misbruiken? Om hoeveel slachtoffers het gaat is ook nog niet duidelijk. Dat wordt nu op dit moment uitgezocht. Rick, dankjewel. Het nieuws kwam voor de medewerkers als een complete verrassing. Het forse banenverlies bij chemiereus Dow in Nederland. 600 banen worden er geschrapt. En hoeveel van die ontslagen in Terneuzen gaan vallen, is nog niet duidelijk. Ja, ik ben hartstikke geschrokken toen ik dat gisteren zag. Ik zat op de buurtbus, reed ik. En ik kreeg een pushbericht binnen. En ik heb dat gezien. Nou, ik was echt even van de kaart. Het is nog niet helemaal duidelijk, zeg maar, wat het voor Zeeland gaat betekenen. Maar het is een fors aantal, zeg maar, voor zo'n groot en mooi bedrijf. 20% van het totaal. Dus dat is heel erg veel. En het is niet alleen Dow dat geraakt wordt. Ron de Kort zegt dat de industrie een centrale rol speelt in Zeeuws-Vlaanderen. Niet alleen Dow, maar ook Yara en zo. Je hebt natuurlijk nog andere grote werkgevers. Maar net als de zorg, het onderwijs, het toeleveringsbedrijven. Dat is eigenlijk allemaal afgeleide van de werkgelegenheid die bij die grote bedrijven hier in de regio zijn. Als die hier niet zijn, is de toeleveringsbedrijven zullen kleiner zijn, de zorg zal kleiner zijn, dan is alles gewoon veel kleiner. En daarom is het toch het kloppend hart van Zeeuw-Vlaanderen. Dan door naar de toekomst, want naar verwachting honderden mensen gaan hun baan verliezen in Terneuzen. De provincie wil hen graag helpen. Helaas hebben we het in het verleden wel eens eerder meegemaakt, onder andere bij een Zalco. Dat wij echt daar ook wel iets in kunnen betekenen in het verdere proces. Wat mij betreft een voorbeeld daarvan is een mobiliteitscentrum. Waarbij we kunnen zeggen als er ontslagen zijn of mensen op zoek moeten naar een ander werk. Dat we samen met onze partners, de bedrijven, maar ook met de overheid, maar ook met een stukje onderwijs kunnen bijdragen om die banen te behouden voor Zeeland. We zien natuurlijk wel een verschil in de arbeidsmarkt van welke mensen zijn er nodig. En we hebben eigenlijk heel veel gebrek aan techneuten.
Het is maar de vraag of die vrij gaan komen op Douw. Maar aan de andere kant, weet je, op het moment dat je op dit moment werkloos wordt, ik denk dat als je een beetje wil, met een stukje omscholing, met een stukje begeleiding, moet het mogelijk zijn om ander werk te vinden in Zeeland. Douw wil ook vandaag niet voor de camera reageren, maar laat wel weten nog niks te kunnen zeggen over aantallen, rollen en ook een tijdpad voor de mensen die hun baan gaan verliezen. Ze zeggen wel met de OR in gesprek te zijn over een sociaal plan voor de mensen die dus hun baan kwijtraken, om zo de klap zoveel mogelijk te verzachten. De Zeeuwse modeketen Omoda neemt online winkel Weekamp over. Het grote klantenbestand en het grote distributiecentrum van Weekamp in Zwolle zijn de belangrijkste redenen voor de overname. Op termijn is de bedoeling om het distributiecentrum van Omoda van Zierikzee te verhuizen naar Zwolle. Het hoofdkantoor blijft dan wel in Zierikzee. Het is voor Omoda de 11e overname in 7 jaar tijd. De directie van het Lodewijk College in Terneuzen zit ziek thuis. Het rommelt al langere tijd rond de school. Het bestuur wil de komende 2 jaar ruim 50 voltijdsbanen schrappen. Reden is het wegvallen van tijdelijke rijksbijdragen en dat er minder leerlingen worden verwacht. Aangeschoven is hier Eva van der Welen. Ja, even voor de duidelijkheid, we hebben het hier over de directie en het bestuur, maar dat zijn 2 heel verschillende dingen, hè? Zeker. De directie gaat echt over het Lodewijk College in Terneuzen. En het bestuur gaat ook over de overkoepelende organisatie. En daar valt ook het Swing College in Oostburg onder en het Reinoud College in Hulst. En het bestuur gaat ook over die plannen waar nu heet het over gesproken wordt. Het is al een poosje onrustig rond de school. Hoe valt dit allemaal bij het personeel nu? Ja, het wordt er niet rustiger van, want het personeel maakt zich gewoon heel erg veel zorgen. Er zijn meerdere personeelsbijeenkomsten geweest, maar dat heeft ook niets opgeleverd. Het personeel is nu weer met een eigen brief gekomen dat ze zich zorgen maken. Ze geven aan dat de vragen die ze hebben, dat daar geen antwoord op komt. En ze hebben ook het gevoel van sociale onveiligheid. Ja, hoe gaat dit nu allemaal verder? Vorige week is er bijvoorbeeld een brandbrief nog naar het ministerie van Onderwijs in Den Haag gestuurd. En vandaag werd bekend dat de directie van het Lodewijk College zich heeft ziek gemeld. Daarom is er nu een waarnemend directeur aangesteld. Dat is oud-directeur van het Scheldemond in Vlissingen, Eugène Vach. Wij hebben hem vanmiddag gesproken en hij geeft aan dat hij voor nu met veel mensen gaat praten, maar vooral ook ervoor wil zorgen dat het personeel zo rustig mogelijk richting de zomervakantie gaat. Eva, dankjewel. Het regenboogzebrapad in Axel zorgt voor discussie. SGP en PVV willen dat het kleurrijke pad verdwijnt, terwijl het juist op initiatief van de inwoners is aangelegd. Had voor mij niet per se gehoeven, maar ik kan me er ook niet aan storen. Ik vind het geweldig, want het ziet er mooi uit en het is van deze tijd. Ja, ik vind het zonde. Ik vind het zelf een beetje overdreven allemaal. Voor mij mag het gewoon lekker normaal blijven. Het zebrapad is aangelegd om aandacht te vragen voor acceptatie van de LHBTIQ+-gemeenschap. Terneuzen is regenbooggemeente. En als je dat wil uitdragen, dan zijn dit soort initiatieven alleen maar te huldigen natuurlijk. Gewoon je realiseren dat niet iedereen nog geaccepteerd wordt. Als mensen zich dat realiseren, dan zijn we al een eind opgeschoten, denk ik. En de motie van de PVV en SGP wordt vanavond in de gemeenteraad van Terneuzen besproken. En dan goed nieuws voor 173 Zeeuwse bedrijven. Ze kunnen toch een nieuwe of uitgebreide stroomaansluiting krijgen. De bedrijven stonden op een wachtlijst, maar netbeheerders TenneT en Stedin hebben toch ruimte voor ze gevonden. Het stroomnet zit overvol en daarom wachten bedrijven en organisaties op een aansluiting. Maar nu kunnen 173 bedrijven toch stroom krijgen, doordat 2 andere bedrijven slim omgaan met stroom. We proberen het verbruik te verschuiven. Dus onze collega's van TenneT hebben nu een aantal bedrijven bereid gevonden om hun verbruik te verschuiven, waardoor er ruimte vrijkomt op dat elektriciteitsnet. En met die ruimte kunnen we deze 173 bedrijven aansluiten. Ja, enorm goed nieuws, denk ik, voor Zeeland, voor de regio, maar zeker voor de bedrijven die nu een aansluiting gaan krijgen. Het gaat om verschillende soorten bedrijven die nu stroom krijgen. Dat kan van alles en nog wat zijn. Er zit een deel industrie bij. Het zijn ook publieke instanties, maar ook MKB zal erbij zitten. Van alles en nog wat. Vorig jaar konden al 80 bedrijven en organisaties op dezelfde manier een aansluiting krijgen. Er staan er nog 151 op de wachtlijst. De provincie probeert die weg te werken. De provincie is denk ik een samenbinder. We gaan met TenneT en Stedin altijd in gesprek, maar ook met de bedrijven. En we schakelen daarvoor ook economische impuls om te kijken van waar zit de behoefte bij de bedrijven? Wat kunnen we nog betekenen voor het netwerk? En kunnen we ook kijken naar de toekomst toe om een stukje uit te breiden?
Het is mooi dat bedrijven hun verbruiksmomenten willen aanpassen om andere ruimte te geven op het stroomnet. Maar het is een tijdelijke oplossing. Uiteindelijk wil je gewoon meer energie kunnen leveren. Ja, de definitieve oplossing is het uitbreiden van dat net. Dus zolang dat net krapte heeft, zullen we met dit soort oplossingen aan de slag moeten gaan. Wij proberen zo snel mogelijk dat net uit te breiden. Op sommige plaatsen lukt dat beter dan op andere. Ja, in die tussentijd dus dit soort oplossingen, als dat helpt, is dat prima. Daarmee kan de economie in Zeeland zijn ding blijven doen. Een wisselvallige dag met plaatselijk een paar stevige buien. De zon liet zich zo nu dan nog wel zien, maar desondanks bleef het wel koel met slechts 20 graden. Morgen vallen er vooral in de ochtend nog een paar buien. In de middag droog met meer zon dan vandaag en ook minder wind. Kijk, dat scheelt je wat wegwaaiende toepet als je naar buiten gaat. Tot zover in ieder geval deze Zeeland Nu voor vandaag. Een hele fijne avond.